Je hebt op knieën krijgen, kijk eens op voor mij. Say yes. Gebruik iets om. Wat voor best aan, Jo? Zet dit agter houentjie aan en dan typ dit af. En dan een dag, nee, en dan typ ons dit op dieselfde tyd as sy ander tyd. Okay, ja. Moet je nou bij komen, kan ik hier... Staan nie daar. Ah, sê, okay, nou sit hulle terug. Hulle is hoogtevrees, man. Okay. Waar kan jy moet doen? Waar moet jy moet doen? Ek kyk hoe ons dit doen vir wifi van. Weet jy nie Danny Zeta. Danny Zeta. Huh? Hy wil net die hele tyd vlei swem, hè. Ag, ek is die videokamer gehad en nou dat doen sy flashes aan, hè. Nou sê hy vir my, om net gaan swem, okay? Dan vat ek hom en dan laat sê van my jump in die trap, dan jump in my in. Dan laat ek hom sak, dat ek kan fly met die nou dis net kom met die groot area om iets te maak. Hy staan reg in die draad, nee, hy sê hy gaan injump. Nee, maar ek moet net pas kry. Hy wil nie op my jump. Hy het by full speed, nee, dat hierso, dat sloop. Weet as hy van die rand af weg gaan, dat hy nie meer in dan hy sal nie so net gaan inspring nie. Okay, ek sal nie meer alleen moet, maar nie sê, maar nog steeds weet jy sien. Linda, kyk op daai eiers, hoe sê jy? Hulle het al die kos vol gevat sê ja, nie maak jy dat kan sodat hulle mans kan sien hulle kan kos maak. No more takeaways. Lekker koeie. Ja, wat gooi jy alles hier in? Ek gaan dit nou alles in. Eiers is in die kas altyd. Nee, nou wanneer ek klaar nie. Nee. Look op jou big camera nie. Where's the 18 years old girl? Come here. You blocked her. Lees so bietjie waarom? Linda? Hey, jou. Nou you have me lumps in the hair. Ja. Jongen, waar gaan die goed? Daai chops ja, maar ek het hier daar, ek hier in kar. My sister het hom net nou, so dan skryf net en dan so goed almal. Nou, ek kan nie staan. Ai, jy moet nou vir afkom. Nou, hoeveel spreek kan nie so? Ek het hy se teks betaal ons. Maar hy het 'n lang hardloop, né? Maar nie praat ek nie, jy moet nou daar. Het jy ja, hulle gee hom te nou ons gebruik 12 units per dag net vir die swem. Wat jy mos sê baie, né? Jy kan nie die ene maak nie. Jy kan dra. Oh, sorry. Luke, want jy kom. Oma, loer gedaan. Hou jou hand
Hè? En een mooi striptas. Dat is 2 dingen. Kijk nou daar. Jij moet kijken op die video. Allee, Anne, weg. Jij moet nog iets zeggen. Ik zie al dag met die duim van daar zo. En dit is niet. Ja, nee, die camera bij de huis gelost het in die blik. Die gaan wachten. Op wat? Ja, maar dan gaan net een story bij hulle weer. Kan jy ry op uit hem? Mense ryk nie. Maar mense ryk dit nie. Dan sê kyk jy moet binne 5 jaar moet jy bou word. Of jy moet jy die Wat vir jou? Maar dat is fauna en flora man daar. Hy mense het hulle begin doen. Hulle het begin skroop dat hulle mense ongere om te doen. Ja. Alles fynbos wat daar voor. I know why. Yes, man. Nee, staan nie naby nie man. Jy moet nou net neerkie joh. Ek gaan die kar in deur stukkies kan sit. Dink jy nou? Probeer? Jo. Let's about this. Die my about. Nie about. Is dit net voor gebeur? What did you build? Look. What did you build? Let me see. Nothing. Why not? Hy speel met sy kaartjie. Maar ek kom. Why did you build nothing? Look. Tell me. Okay, can I go to school? I don't want to go to school. Why not? Nou krijg je in voor die bloody video. Dus daar zit die zo van die hier af. Maar nou was ik niet meer verdienen ons. Nou gooi hulle my net op huis nou. Is dit jy uitgegooi nou? Ja. Sit by die. So net maar jy sit hom nie af nie, want hy rekord nog aan die tyd. Ja, die komt nog veel tijd. Die rode lichtje is aan. Nee, Ja. RTC. Als je hoort dat ik heb maar goed te maar je zit ook niet voor. Ja, die volgende lichtje weer nog even. Dan vat je maar uit. Ja, net omdat het elkaar kees is en staan daar. Hij gaat een trek daar. Daar wordt papa praat. Die boezemverdiening wordt toch eerst klaargebouwd. Die trek al uit van onderaf in. Je weet ik het niet. Ik weet dat er ook alle vluchten. Oké, daar wordt oorspronkelijk op die plaats. Maar dat af. Bravo. Hoe lang jij trekt? Hij is niet meer plaats. De straat is echt zo. Die is geweest bij het Raadpost, hè? Die was al. Ach, maar Ja, iets met de laatste. nee. Allemaal zulke iets, maar bij één draai. Dat is al iets niet. Weet, ouwens, hele draai. Oude dan. Dan vat die weer op huis ook so 'n bietjie af. Dis my manier van kennis maak in die keer. You know what I mean? I was done the world of the strange people. And yet it's so That's not a word. I couldn't care. That's
for I can communicate with somebody and make them feel at home and what have you. En dat zegt me aan. Nou, dat is jammer, maar ik kan niet durven zelf zien. Zo goed, Tanny? Ik zeg van de halve leven durven zelf zien. Hoe kom je, Tanny? Ik kan niet zelf zien van het huis gaan. Linda, give me something to wash up everything. So I want to put the big plate. Ik weet niet hoeveel geld dat ik vandaag heb. Toppie, ja, toppie, toppie, Oh my god. Kijk mijn trapjes wat ik gebouwd heb. Show your money. Toppie, my money, hot money. Show the other money. Show the other money. Ja, moenie die nie ding drukkie. Show the money. Show me Hij is op de warmte in de kruid. En als ik de warm door, dan zal hij ook nog niet doen. Kijk je daar, kap. Dan praat je van die kap, nee, dat je niet. Kap is nog een ik zoek aan die 100 gaten die hele kapper aan. Ja. Wat? Hoe zou die aanvallen dan? Zou die binnen bekleden? Hallo. Pak het domme zo goed. Olé. Hallo. Maak je het wat voor jou, die het wat voor mij. Dat is met cola gooi. Ah, mas man, hoor. Die zit nou hier in de Ja. Zie je het af niet? Je moet gaan. Ik ga het hier naartoe brengen. Hey. What? Hey, Sean. Sean is coming now. Sean will be coming now. There's Sean. There's Sean. Ga je de zwemmen, Roy? Werkende vrouwens. Hoor je meer niet naar me aan? Coming. Sean. Je hebt dat gemaakt, want daar ben je aan het zwallen. Hier, dit joh, daar moet ik in de kamer. Oké, rustig aan met mij, Rusla. Het is een ver, het is aan de kant, mogen ja. Mogen ja. Roy. Het maakt niet. Nog werkende vrouwens. Ik ga nou, ons gaan nou weer lekker ijswater. Staan net van school weg. 450 rand a day. En wat is je phone number? 59108887. Next start. Pas op, Kelvin. Daar is Simone Martin. Waar? Hier zo veel man. Hier? Ja. Ik heb die foto moeten zien, mijn wereld man. Ja. We do have a problem. Kom kijk nog eens zo. No, show him quick. Show him quick. Dit is nou Jock zijn girlfriend. Hij denkt dit is een meisiekind. Wie is dit? En dit is ons kaartjes om in te gaan. Hoe ging het? Kan ik hier niet krijgen? Ja, ons kan het niet meer gebruiken. Houston, we do have a problem, an ugly woman. Oh my!
She's also here. O, en die plooie, mens kan allemaal sien. Moet dit aan my, moet dit net my plooie aanvat nie. Ek gaan by al die kameras moet my plooie aansit nie. Instant zoom. Jy sê ek gaan op ek nie kamera rond te loop nie. Moet dit sê Johan? Ja? WWF, Shawn Michaels and The Undertaker. Enjoying themselves, choking each other and forsaking. Oh, Linda. It's my Portuguese. Get the Portuguese here. Get the Portuguese here. Dit is vodka. Dit is vodka. Ik kan het zien. I can see it. Manas, En daar? where's Maximum? Amarula. En daar? Nothing, just one cigarette. Wat is die naam? Forum. Ja. Jy kan die meisje nog opgeklein, hè? Ja. My goodness. Yeah, guys, Changing seats will cost him $350. Julle twee hou 'n kompetisie. Maar hy het nie 'n stabilizer nie, hoor. 'n Ou vrou. Wie? Ja, dit is 'n ou vrou. I think you should go around to the men now. Is klaar dan? And to the woman inside. Ja. Het hulle zit nie die standies in nie. Nee, maar ek het nie gedink ons sal ek gaan homself in die kamer loop en waar om die stand om te bring nie. As jy net gelyk het met die kamer. Nee, so raak. Ja, nee, because hulle maak net net aan daai kant. Hulle shower. Dan gaan ons shower aan daai kant. Happy New Year. Boss Monet. Hi. Happy New Year. Long time no see. I don't know if you can remember me. Yes, yeah. Ek moet ook nie Rihanna, ek wil jy maak is nervous, dis alleen die Congratulations on the baby. Maybe it's like you. Me, African American. You would even know. Dat is van Maarten. Dat is van Maarten. Dat is klein, hè. Ook hier een paar schoenen. Kom maar, kom toe. Marilo. Hallo, hallo. Sorry, ek kon nie sien wat daar is nie. O, nou sien ek eers. Kom hier. Give me kissy. Hello. You want to be in the room?
Sê hallo. Sorry, excuse me. Maande dan sy daar is wel. Ja, weer hy alles is en vir die daar maar geld en hy se prakties nie. Ja, nee. Nou toe al Angola. Is dit? Wat voor lede nou eintlik? Ingenieur? Ja, dis maar ingenieur gewees. As jy op los sit en wou. Nou van hy nie vir ekkie. Ja, maar hy massage met sy voet op die boot. Gee gou die kamera net so nog verhaal iets as hierdie dinge. Hoor jy? Ja. Okay, ek wil net verhaal sodat jy moet vertel vir almal dat hy massage die ouens se voete op die skip, dis sy job. Al wat ek wil sê, ek wil baie dank vir jou. Loop dit er ook 'n mens uit hierso. Loop dit hulle mense weg, ja. Sy was op die agterkant van 'n motorbike. Sy was by 'n klein telefoon. Kom ons gaan sê eens vir haar verder daar buite. Hy moet eintlik na jou toe kom. Maar hy kan nie nog kan nie gooi jy die hoes. It's all about priorities, like seductive midfield ice cream. Smile. The possible twins. The long and the short and the tall. Die maar en die vet, die dam. Ons verstaan is fijn ons alle aan die slaap. Moeilijk maar om te helpen. En dan wat je route die je pakt. Maar wij hebben niet gezegd, ik sta niet hier rond te gezegd. Mag jy hier om vas? Hier omhou, ja, sit jy en ons vas, né? Dan gaan jy dan onderste boom, maar die seats waai net so. Ek gesien hulle aan. Mr. Deshaw, the small for the camera. Backlight hè? Ja, is nog eens een fancy geraakt op. Wie is dit? Myne. En as jy my amper weggevat. Dus jy gaan met jou paar soekers aan tergebring. Ja, gaan hoorie nog swem, jou brille. In die donker, in die kiddies. Hou met op. Waar is jou brille? Ek kan nie stop met 'n bietjie. Laat jy net 'n rood. Ja, gewoon,
bril zoeken. Ja, pa. Geef maar toch zo'n pa's een bril. Ja, nee, die bril. Maar dan kan het zwemmen, wees is daar. Ja, nou lijkt je ook mooi. Ik wil ook zeggen, denk je dat de dolfijn, maar nou lijkt je nog vallen. Die walvis. Ik ga naar ook zwemmen. Ik heb nog een zakdoek. Ja. Eén vrouw. Ja, dat is het. Kom, als hij ready is, stel ik wel. Ja, mensen gaan er ook al. Wat erg niet, maar. Ik vind het waarom niet meer zo. Ja, nee, maar ik vind mijn Hoor die man, kom je op voor die whisky aan de onder. Nee, dat is goed. Dat is mijn swimming under the influence. Bij je papa. Oh ja. Ik dacht maar, wat nou lekker geweest. Ik heb er ook wat hier in de doen. Ik ga naar de gaan Ik heb waar, ik heb de rookkleren achter de kaart. Ik hoop zo. Dan zit ik een strijdjes, dat is een veel kleren. Opa! Lekker dat zo. Jij niet voor die mensen niet mee. Oh, hoe nou? Hey, maar dat gaat even niet trekken, trekken laten. Tot dan man ik hier dan net zoveel op. Oh, ja. Ah, nog wat tijd. Wat is dat slikking van de men in de kamp? Oh, Who wants to join? Donkey. Swim, Jack, swim. Maar hij heeft gezegd. Wacht maar. En die moet niet uitzwemmen. Daar gaat hij rechtszwem toe. Die staan met de rechtszwem toe. Niet met kijken, hè. Gewoon open. Ik ben hier op het planet, maar die wordt gewoon te zwaar. The men is in their pants and the ladies are off. Never mind, all other pants. Who's 60? Die whisky hou hem onder. Weet je, jullie zal niet weer zo lekker die water is niet weg. Oh, het is niet weg. Hé, ja, ik ben ook zo. Ik heb kijk. Hier zijn de water toe. Als Maarten de koploos onder water, dan toen eerst met de water toe. Ja.
zwembad. En dan kan je groen. En weet je wat? Ik heb vandaag de eerste keer weer gemaakt. Want ik heb ons elke dag die water gevat. Hoor je, mijn man heeft een beetje gewig aangezet. Een beetje gewig aangezet, maar die volgende avond wil kijken, alsjeblieft, ik heb kort probeer. Ja, toch een beetje daar. Nee. Ik heb alle dingen gekregen waarom het zo goed. Jola. Nog iets voor jou. Man. Wat man? Wat is het? De morgen ons van jou, hè? Ik ga niet houden. Ik ga... Hulle het nou daai ding gery en sê dit was lekker. Ek besoek. Ek kan nie aan die kant dink nie. Hy sukkel met diere vir my. Klap hom, moer hom. Maar ek kan nie dan nie waar my dan maar. Wat wil jy kyk? Ek sê moet kyk vir jou die ek kan. Dis 'n bietjie lekker jekker. Ek het net my hand so in die druk net so lank veel dan wat die hele klap ek nie meer. Ek sien jy maak jouself maar op. Ja, absoluut moet jy. Maar dan lekker jekker lekker. Dit is lekker so met wat lekker as jy met dat se krap. As ek krap op. Laat je donne net lachen. Oma, die pakje terug moet ik niet aan. Opa, wat opa? Ik heb niet lachen. It's alright. It's a lot, maar so alright. Ik kan niet veel rond. Hoezo maar nou? Nou jy. Hoe heb je? Hé, hy het vir Afrika aan. Nou kyk jy waar kom ek wel uit? Wat hy? Lekker slaap. Wat is dit voor? Opa sê kyk, opa nou eers gaan kyk na die kleintjie opa se veranda. Lyk net so Samantha. Say hi. Hi, baby. I'm a cool. Ronnie dit onder kontrole. Kom. Die politie gaan nou weer voorbij komen. Ja, kijk nou. Wat weet wat is maar super snel aan. Ik wil niet praten ja. Dat was de wel idee maar ik heb er ook tegen. Ik wil Pa, kom jullie even in? Ja, je kijkt mij nou wel niet toe. Nee, ik spits het. Kijk eens. Daar gaat het. Ja, als je hem gewoon nu. Ja, gewoon praten. Waar wil je zijn? Kan je? Wow. Nee, maar ik Oliver Lulu. Wat hij vanavond mee komt, doe. Je is niet koelen van mij. Je protest aan die Lekker toe. Ik kreeg je te voor. Opa, klein kijk wel.
Oké, nou ga ik weer in die kombuis. Ik ga niet verder. In die box staan we op de kombuis. Wat nee, gebruiken we. Nee, maar niet heel knap. Moet ons. Ik kan je daar doen. En niet zet die hola, ja. En ga je voet op, en dat is goed. Maar net kinderen, ja, ik van, ik klaar. Ja, die heeft dan niet weer volgen. Nog een piep! Nog een piep! Die moet nog. Wat is dat? Ik gooi die kennis uit dat hij zo hard blaast bij opa, die zijn niet kon blazen, die hardste van allemaal. Ah, de buurt, ik ga nog niet. Ik ga nog een keer houden. Met een lijn, dus dat is zo. Ik heb een zo. Brian, aan rupje. Hey, laat die tafel voor jou vertellen. Dat is water, we zijn zwembad geweest. Ja. Die blikjes, dat komt direct van. Ik zeg niet dat je het moet. Dat zei oma en maar nou wat speciaal. Wat opa zal hij doen? Goed. Kom aan, slaap jij weer. Knuffel mee. Oké, ga ik wel weg. Oké, Ronald. Ik ga nu eruit. Nee, ik ga er erbij. Goed, kijk wat ik gegeven heb. Gaan er bijna. Mooi hè. Goed, tijd Ach, hier om af te gaan er bijna. En kiwi zat aan. Laat hem maar in. Wow.
Ons moet optrekken. Ja, ze gaan Mooi. Hoi. Ik wil wat over. Sayangnya baik. Ik wil ook een dokter. Ons gaan daar dumpen, Fernando. Ja, ik zie nou. Every time you say you have a headache. Ja. Waren er even dan die buzer extra van die buzer uit? Ik ga vanavond de plek ik ga vanavond de plek wel als hij een kop zit, maar dan ook een kop zit. Man. Ik doe maar hier door Hier steeds ik keep in de family. Oh, Al die rivieren vol branden blijven. Kevin! Viva la, viva la! Viva la, viva la, viva la! Viva la! Jouw man. En gedrukt en gezoend is. Ik zou zo bij de kamer liggen, maar kijk bij het. Ja, Je maten. En nu is zo'n gezin. Wat ga je zingen? En dan wordt het Jan Pierenwit, Jan Pierenwit staat Lulu. Die lieve Lulu. Wanneer banaan mij komt, doe. Kom je? Waar komt Lulu, hè? Wat jij toch? Oké, maat. 3. Ja. Waarom ben je? Alles gaat ja. Meisje?